is onze halo die wat we gaan maken. En zoals jullie kunnen zien is daar eigenlijk niet zoveel aan. Het is eigenlijk een heel simpel ontwerpje geweest. Zoals je ziet ben ik hier begonnen met een magic loop en 12 stokjes. Nou, dat heb ik dus inmiddels al gedaan, want dat is een beetje... Iedereen kent inmiddels een magic loop en 12 stokjes in die magic loop haken, dus dat hebben we al gedaan. Dus rij 1 is gewoon een magic loop maken, 3 losse en 11 stokjes. Je sluit met een halve vaste en je hebt je ring met je 12 stokjes. Nou, daarop volgt 4 losse, 2, 3, 4. En die dienen als 3 losse voor een stokje en 1 losse als scheiding tussen een stokje. En dan haak je in de volgende weer een stokje. En dan weer een losse. En dan weer een stokje. Dus met andere woorden, je krijgt 12 stokjes met daartussen een losse. Dat haak je helemaal rondom. En je sluit in de derde losse met een halve vaste. En dan zien we elkaar weer terug. Zo, helemaal rond. Nu gaan we dus al meteen weer aan de laatste rij beginnen van onze halo. En daar ga ik dus om te beginnen eerst eens even naar... het eerste boogje met een halve vaste, zodat ik in het boogje zit. Dan haak ik 3 lossen. Dit is de vervanging voor het eerste stokje. En haak ik nog een keer 2 stokjes, maar dan in cluster. Dit is 1 en dit is 2. Dus ik heb nu maar 2 stokjes in cluster. Dit haak ik in 1 keer af. En dan lijkt het alsof ik inderdaad 3 stokjes in cluster heb gehaakt. Daarbovenop komt weer een picot. En dat is eigenlijk precies hetzelfde als dat ik hier gedaan heb met de laatste rij van de engel. Ik haak 3 lossen. En ik neem die, hier zijn het dan natuurlijk maar 3. Lussen op. Dat haak ik af. Ik haak 1 losse ertussen. En ik ga... In het volgende boogje haak ik 3 stokjes in cluster. Dit is 1. Dit is 2. En dat is 3. Ik haak ze alle 3 af. Dan haak ik 3 lossen. 1, 2, 3. Nou komen mijn 4 lussen weer. 1, 2, 3. Dit is de vierde. Die haak ik af. 1 lossen en ik haak het volgende cluster. Nou, zo haken we hem helemaal. Oh, dit was geen cluster. Zo haken we in ieder boogje haken we een clustertje met een picootje. 1, 2, 3. Door de vierde. Helemaal rondom. Tot zo. Inmiddels helemaal rond. Ik heb nu de laatste picot gemaakt. Ik maak nog 1 losse. En ik sluit hier. In de derde losse. Die wat ik het eerste gehaakt heb. En ik sluit. En ik kan hem afhechten en opspannen. En ook het opspannen gebeurt via de picots en dan moet je behoorlijk gaan trekken. Dus het slimste is om hem hier in het midden met een speld vast te prikken, waardoor die weerstand krijgt en dan kun je hem echt helemaal schitterend gaan opspannen. De volgende video zullen we de vleugel gaan haken.